Hier is het. Dus zou je bijna zeggen, je woont een joeksige lui. Moet ons wel toezien, want de gordijnen zijn dicht. Nee, dat is helemaal stoes. Doe rustig. Is toch in mijn stoes. Ja, doe rustig. Neem de tijd. Kijk, het is middag. Een goedemiddag, mannen van het goede leven. Goedemiddag. Ja, Bent u ook een man van het goede leven? ja, Oh, gelukkig. Hi, ik ben Bas. ja, en Marco. Marco, weet u van welk programma dat we zijn? Ja, ja, al jaren. Hè. Echt waar? Ja, ja. Oh, u bent een regelmatige kijker? Ja, Oh, gelukkig. hoezo? Nou, als u een regelmatige kijker bent, dan ga ik ervan uit dat u het een leuk programma vindt. Ja. Anders zou u niet kijken Ja, natuurlijk. behalve als het ver in Limburg is, dan verstaan we het niet. Oh, als het helemaal naar het zuiden Ja, gaat? dan echt, Limburg, dat wordt moeilijk voor ons. Ik heb goed nieuws voor u. Vertel. Nou, er worden op dit moment verwoede pogingen gedaan om het programma te gaan ondertitelen. Oh, dat is mooi. Ja, hè? Ja, Want we willen namelijk, wij hopen op een doorbraak boven de rivieren. Toch? dat wordt moeilijk hoor. Ja, weet ik. Ja, maar ja, goed. Niet geschoten is altijd mis, Ja, hè? ja, ja, zeker weten. Ja. En als regelmatige kijker vraagt u zich natuurlijk af, waarom staan ze bij mij voor de deur? Ja, dat vraag ik me even af. Ja. Waar is het? Ik ga er even vanuit dat dat uw wederhelft is. Ja, ja. Die begint te grinniken. Ja, ja. Dus het kwartje is daar gevallen. Ja, vanwege de... Ja, Voilà. ja oké. Ja. Wat is hier? Niks. Hey, hallo! Hallo! Hi, Bas. Hi. Bent u ook een regelmatige kijker? Ja, Of moet u verplicht van hem... nou, Nee? Oké. Oké. Nee. Maar wiens idee was het? Vorige het eigenaar. stond er al. Ja, En toen dachten wij, als we het weghalen, dan zie je misschien precies die letters, ja, door de zon of zo op de muur. Dus Ja. we hebben het maar laten hangen. U had het natuurlijk kunnen proberen door het even weg te halen, te kijken hoe ziet het eruit. Als er Ja. niets te zien is, dan laat je het gewoon zo. nou, ik vind het wel leuk We hoor. hebben er geen last van. Want dit huis, de ingang heeft een probleem hè. Deze ingang. Deze ingang, ja, want eigenlijk staan we hier op de Paulus Potterstraat. Ja? Ja, en wij wonen op de Johannes Vermeerstraat, dat is die kant uit. Maar iemand heeft toen een foutje gemaakt bij de gemeente. Denken wij, want de ingang zit hier. Dus heel wat mensen denken dan, dit is de Paulus Potterstraat, nummertje 22. Ja. Nee, maar het is dus de Johannes Vermeerstraat, nummertje 22. En toen denk ik dat ze gezegd hebben, nou dan maken we daar even een bordje. Hier is het. denken wij. Ja. Ik hou wel van uw manier van denken. Oh, dat is niet altijd even het beste hoor. Nee, maar het is wel eens lastig. Als iemand voor het eerst komt, Ja. of de Ik post, snap het. de post die niet gewend is, Ja. die Maar- brengt de post bij de buren bijvoorbeeld. Ja. Maar hoorde ik u nou zeggen dat er bij de gemeente een fout is gemaakt? Dat denk ik. Bij de gemeente worden toch geen fouten gemaakt? Nee. Nee, natuurlijk niet. Nee, dat zeggen ze altijd. Nee, maar het woord staat er wat dat betreft. Want ze hadden het eerst hier pal voor de deur gezet. Maar dan heeft de vorige eigenaar gezegd, dat gaat wel even voor mijn keukenraam weg. Ja. Ja, Op die manier. Ja, En hoe lang woont u hier al? 17 jaar. 17 jaar. 17 jaar. Nou, we zijn geïmporteerd hè. Ja, Uit het westen. Hoor je niks van? nou, Rotterdamse hè. Rotterdam, ja. Ben er pas nog geweest. Oh, kijk al. Ja, zo leuk. Ja? Ja. Hapje gegeten op de, hoe heet het schip ook alweer eens? Ja, ik weet het. De SS Rotterdam. Rotterdam. Ja. Ja. Nou, die vaart niet meer. Dat is ook Nee. jammer.
Nee, maar als je aan boord, bent u wel eens aan boord geweest? Jazeker. Met die prachtige foto's van mensen die dan op het zonnedek zaten terwijl ze op weg waren naar New York. En dat prachtige voormalige hoofdkantoor wat daar nog steeds Dat is er nog, ja. Holland Amerika alleen, ja, dat is mooi hoor. Ja, dat is heel mooi. Ja, zeker om te bezoeken, omdat je dan een beetje indruk krijgt. Hoe is dat zoveel jaar geleden gegaan? Ja. En toen ik een klein jongetje was, had ik denk ik op de lagere school, toen hadden we een meisje en de vader die deed iets daar bij die Holland Amerika-lijn. Oh, wat leuk. En toen mochten wij als klas op die boot. En ik weet nog goed, en de loopplank, normaal is dat vlak, maar dan moest je heel schuin omhoog. En ik deed bijna in mijn broek van angst, want hoe ga je in godsnaam zo omhoog? Nou, en naar binnen gekomen, ja, en dan zie je de schittering van zo'n boot, hè. Ja, daar blijf je leven lang bij natuurlijk. Ja, de rest van mijn leven ook. Want het had een enorm hoog Titanic gehalte toen we daar aan boord kwamen. Ja, niet in de zin van we kunnen elk moment kopje ondergaan. Ja, Maar die ambiance is is gigantisch. fantastisch. Ja, en dan denk je, als je dan denkt, ik denk dat dat eind jaren 50 geweest is. Ja. Wat een luxe allemaal voor die boot. Maar ja, dat bij de Titanic ook, hè. En als je die boot nou ziet, het is natuurlijk een prachtige boot. Ja, het is natuurlijk toch weer anders dan toen. Ja. En als je dan bedenkt dat daar duizenden mensen op gingen om naar Amerika en naar Canada te gaan. En dan hopen ze dat ze een goed leven krijgen. Nou, maar soms zelfs anders. Ja. Ja. Dus, maar erachter zit een hele grote hal heen. Achter de Holland Amerika lijn. Dat was vroeger ook voor het vullen van de boten. En dat hebben ze omgetoverd als een soort museumachtig iets waar mensen kunnen demonstreren of iets kunnen verkopen of wat dan ook. Ja. Dat is erg groot is dat. En dat is ook een goed doel natuurlijk. En dan kan je ook weer zien, als je dan in dat gebouw staat, hè, dan stonden vroeger al die mensen te wachten met een koffertje. Mochten ze aan boord en dan denk je, ja, hoe zou dat geweest zijn? Ja. Dus, ja. U bent niet naar New York gegaan met de SS Rotterdam. Nou, toch maar niet. U bent naar Nieuwbergen gegaan vanuit Rotterdam. Ja. Ik neem aan niet met de boot. Nee, dat hebben we niet gedaan. Nee. Wat was de achterliggende gedachte daarbij? Fijn wonen. Fijn wonen. Ja. Dus 17 jaar geleden bent u vanuit Rotterdam? Ja. Nou, niet echt Rotterdam hoor. Nee? Bergambach. Nee, Bergambach. Oké. Dat ligt onder Gouda. Tussen Gouda en Rotterdam. Daar hebben we ook een aantal jaren gewoond. En op een bepaald moment dan ben ik vroeg met pensioen kunnen gaan. En dan vraag je je af, ja, wat ga je dan doen? En toen hadden we eigenlijk gedacht om richting Limoges te gaan. Ja, dan gingen we altijd met vakantie, dat was grandioos. Maar toen zeiden mensen, toen we daar waren, ja, let op, nou kan je nog makkelijk heen en weer rijden, 900 kilometer. Maar als je ouder bent, wordt het een beetje moeilijker. Dus dat hebben we niet gedaan. Nou, toen kregen we weer een fase, zijn we nog een keer in België wezen kijken, maar dat vonden we niet fijn. En hier stonden we vroeger op de camping in Siebergewald. Dat is nou een grote motorcamping. En op een bepaald moment zei de vader van de eigenaar, joh, nou, de volgende keer. Ik zei, ja, laten we maar eens kijken hoe het allemaal gaat worden in de toekomst. Hè. En zo kregen we een leuk praatje. Was dat de vader van de huidige eigenaar? Nee, opa. Nou, Was dat opa. Wiel? Oh, Ja, dus dat Wiel. was de vader van Wiel nog. Ja. Van Viel, ja. Ja. Oh, wat grappig. Ja. Toch niet zo lang geleden zijn we op de hei geweest. Toevallig maar- gezien die Nee, aflevering? even niet, even Oké, niet. Oké, maar vertel Maar dat is een verder. grote motor. Dus de vader van Wiel tipte u? Ja. Ja, van joh, maar luister, ja, als je nou eens een keer wil kijken, hier rijdt de oude baan al, een oude baan, waar is dat nou zo en zo? Hij zegt, en dan zie je precies op die hoek zie je een huisje staan met die tekst erop, hier is het. En ik weet nog goed, wij kwamen eraan, met z'n tweeën in het autootje en ik zei, nou, dat kon wel eens wat worden, want we wilden een niet te groot huis, een hobbyruimte en ja, dat was het dan. Nou, 14 dagen later hadden we een paar afspraken gemaakt met de makelaar en een maand later hebben we het maar gekocht. Ja, en toen ging van het een naar het ander. U heeft het een maand later gekocht. Ja, Dat is tegenwoordig ondenkbaar. Ja, dat ja nee, dat is niet toen nog ondenkbaar. wel. Toen kon het nog. Ja, maar kijk, toen had je, we hadden een huis, dat was groot. Ja, en 2 kinderen, allemaal eigen kamertjes, allemaal onderhoud. En dat is op zichzelf niet erg, maar als je ouder wordt, moet je niet elke dag gaan verven en weet ik veel wat. Dus zeiden we moeten iets hebben, klein, hè, maar toch de mogelijkheid voor de hobby's. Ja, en een tuin, ja, achter als dat een beetje tegenvallen, is toch fijn groot. Ja, is die grote tuin, ja? Er zit nog stukken. En dan, dan denk je bij je eigen, ja, wat doen we dan? Ja, en toen kwamen we hier terecht en ik zei, joh, dit wordt het hoor. Nou, toen hebben we gelijk ons huis in de koopverkoop gezet en die was 5 maanden later Ja, of zo, vrij snel vrij snel verkocht. Nou, en dan ga je hierheen. Ja.
Dus eigenlijk is dat toch wel weer heel toepasselijk. Ja, U had er eventueel dit wordt het van kunnen maken. Ja, Maar ja, dit dat is dan vrij snel achterhaald. Ja, dit is het. Ja. Maar het heeft gewoon zo moeten zijn. Dat u op dat camp, dat u eerst een aantal ervaringen opdeed. Hè, Ja. Zoals de buurt van Limoges, België. Zo van, dit is het niet. En dan kom je op een camping in Siebegewald. Daar kwamen we altijd in het voorjaar, 2 weken, hè, in het In het najaar. najaar, ja. Bij Wiel. Nou, daar waren we vreselijk verlogend, allemaal de mensen onze leeftijd toen. Ja, dat was vreselijk gezellig natuurlijk. Ja, en toen met de vader van Wiel, daar hadden we vaak over van ja, wat ga je nou in de toekomst doen natuurlijk. Ja, je moet hem proberen vooruit te denken, lukt niet altijd, maar proberen wel. Je zegt, ja, als we ons huis houden zoals het nou is, dan denk ik maar gerot. Verven, wassen voor haar. En, van een groot huis naar een klein huis is wel makkelijker. Ja.